dat we hier aan het project zitten programma liggen. Blij dat je voor mentoring gekozen hebt om een aantal van jouw doelstellingen te bereiken. Dus misschien heel kort even schetsen hoe ik normaal gezien te werk ga in een mentoring traject. 1. Alles wat hier gezegd wordt is super vertrouwelijk en blijft tussen ons. Dat is heel belangrijk. Dat blijft ook van jou. Er zijn een paar uitzonderingen op. Als ik dingen hoor waarvan ik denk dat je jezelf in gevaar gaat brengen, ja, dan zou ik wel ook echt om daar iets mee te zeggen. Maar in principe is het, en dat is super belangrijk voor jou, 2, hoe dat je jezelf hier bent en dat alles goed. Voor mezelf is dat belangrijk, dat je er zin in hebt om dat te gaan doen. Nee, dat is dan. We proberen ons binnen een bepaalde tijdslimiet te houden, daar heb jij geen zorgen over te maken. Dat is dat ook wel. Dus als je met Amsterdam en een horloge zit, Echt niet aan mij. dat kan je niet. Voilà, ik schrijf zelf niks op. Dit is een verhaal voor jou, waar jij mee aan de slag moet. Ik ga dingen inbrengen. Ik ga vooral die zelf plaatsen. Mijn manier van mentoring is dat ik altijd wel op zoek ga naar dingen die wel werken. Eerder dan op zoek ga naar dingen die niet werken. Ja, absoluut. Ik begrijp dat, ja, zeker. En af en toe zou ik wel eens challengen. Ja. Dat zou ik ook heel veel een beetje Graag. Als ik daarin te ver ga, dan moet ik dat maar. Geen probleem. Voilà. Misschien even schetsen wat voor jou de belangrijkste doelstellingen zijn en kunnen we daarop. Als ik kijk naar 2021, dan denk ik dat het voor mij belangrijk is om verder op de laan te gaan waar dat ik dit jaar op heb gezeten. Enerzijds veel bezig zijn met emotionele intelligentie, dus EQ wat naar een hoger niveau tillen, meer bezig zijn met persoonlijke ontwikkeling. En daarnaast nog meer gaan kijken naar op welke manier ik de mensen rondom mij beter kan maken. Ja. Misschien op het eerst even inboren, want natuurlijk is zo'n een zeer paraplu-begrip. Wat betekent emotionele intelligentie voor jou? Het gaat voor mij vooral over in elk gesprek, in elke beslissing, continu de reflex krijgen van kijk op wat voor soort empathische manier kan ik hier naar kijken. Hoe kan ik hier meer gaan voelen dan frustraties te laten spreken en ja, nog meer de spiegel voor mezelf te houden van kijk durf hier op een andere manier naar kijken. Durf je concreter gaan? Ik bedoel, er is een situatie, kan je zeggen van er is een situatie gebeurd het afgelopen jaar of er zijn situaties waar ik vaak in terecht kom, waar volgens mij dit dan de oplossing voor kan zijn? Ik denk vooral dat het gaat over situaties waarin dat zaken niet lukken, situaties waarin frustraties naar voren komen, een dispuut met een collega of een dispuut met een klant, waarin dat wij concreet gaan kijken van ik dan vaak de reflex heb van, nog vaker de reflex wil hebben van wat betekent dit echt en op welke manier kan ik hier met mijn EQ naar kijken in plaats van echt veel meer continu dat verstandelijke naar voren te laten komen, nog meer gaan voelen. Er is een reden waarom je dat zegt, hè? Dus omdat het ons heel verstandelijk. Ik probeer zoveel mogelijk voorkeur te geven aan beslissingen en reacties ik probeer voorkeur te geven aan voelen. Dat doe je nu al? Ik probeer dat zoveel mogelijk te doen, ja inderdaad. Maar ik wil dat beter. Ik wil dat mijn gevoel wat dat ik in heel veel situaties heb, dat ik daar nog meer op kan vertrouwen en dat ik daar op zijn minst wel kan afwegen, maar dat ik daar toch wel wat meer op ga kunnen vertrouwen. Wat belangrijk wordt is als we straks willen weten van wat wil je bereiken, dan gaan we iets concreter gaan we daar iets concreter moeten vastpakken. Hè? Dus breng een case, een situatie waar je zegt, hier heb ik het gevoel dat, zonder dat je namen noemt of dat soort, maar probeer eens even iets voor de geest te halen waarin je zegt, ja, hier ging ik op mijn gevoel af, maar het was niet het juiste. Ja, misschien een... Ik ben even aan het denken, hè. Ik heb het tijd. De situatie waarin dat ik een taak neerleg of een instructie geef aan een van mijn mensen, aan een van mijn collega's, en die
En ik verwacht zoals steeds dat dat op een goede manier uitgevoerd wordt. En die taak of die instructie wordt niet naar behoren uitgevoerd. We gaan daarover in dialoog. En wat is, mijn vraag is dan steeds van, oké, wat is de reden waarom dat het vandaag niet is gelukt? En het is een aantal keer voorgevallen dat de respons die ik krijg, dat uiteindelijk niet de echte de waarheid is, zeg maar. Dat niet de echte reden is waarom dat iemand niet iets heeft gedaan wat ik heb gevraagd. En wat maakt dat je zegt dat het niet de echte reden is? Hoe ben je daarop terug om dat dan niet? Ja, door te vragen. Door te vragen, op zich, je gaat dan denken, of ja, ik in mijn geval dan, heb dan altijd wel het gevoel van, oké, een volgende keer doe ik dat opnieuw en op zich geen probleem. Maar als het blijft voorvallen, ja, dan komt er op een bepaald moment een soort van inbreuk van vertrouwen, of een breuk van vertrouwen. En dan denk ik bij mezelf, ja, maar dan had je eerder kunnen tackelen. Dat je eerder moet inzien, dat je eerder kunnen voelen, dat het op die manier zou uitdraaien. Ik denk bij mezelf, Mm-hmm. en hoe communiceer je dan naar mensen toe? Wat bedoel je precies? Ja, je bent een paar keer begonnen, zelfs helemaal ineens zeg je, ik geef aan iemand een opdracht en een zaak en ik ga ervan uit dat Ja. ik weet hoe. Mm-hmm. Ik hoor jou heel veel zeggen van, ik denk dan, ik vind van. Op welke manier communiceer je dan naar? Ja, dat is een hele goede vraag. De vraag is eigenlijk, communiceer ik duidelijk genoeg wat ik verwacht? Ja, dat is misschien iets waar ik meer mee moet bezig zijn. De instructie duidelijker geven, gedetailleerder geven, niet ervan uitgaan dat mensen zomaar begrijpen wat ik bedoel zonder voldoende informatie te geven. Dat is misschien wel iets waar dat ik mij vaak in het verleden aan heb bespakt door niet voldoende informatie te geven of gedetailleerde informatie te geven, toch ervan uitgaan dat de persoon tegenover mij beseft of begrijpt wat ik wil bedoelen. Ja. Dat Een is goede een stukje. Wat een goede vraag, wauw. Dat is heel vaak waar het is leuk dat je het zelf zegt, dat je het zegt en je merkt natuurlijk hoe je dat zegt. En dat is de wereld van jouw context en de context van de ander. Mm-hmm. En het is niet omdat jij een bepaalde opdracht volgens wat je geleerd hebt en volgens de waarden die je hebt meegekregen naar behoren uitvoert, dat die andere persoon aan de andere kant van de tafel op dezelfde manier naar behoren uitvoert. En dat denk ik een eerste stap hè, van hoe zorg ik ervoor dat wat ik denk en doe. Ik denk dat een interessante is om mee te nemen. Ja. Misschien kan je kijken, denk eens na naar een situatie waar het wel goed is gegaan. Of waar je zegt van, dat is goed. Dan denk ik aan situaties waar ik het bijvoorbeeld al een keer samen met die persoon heb gedaan. Of waar dat ik het zelf heb voorgedaan, waar dat zij hebben kunnen kijken van oké, Tom heeft dat op die manier gedaan, ik kan het misschien ook op die manier doen, dan lukt dat misschien ook wel. Interessant, ja. En wat houd je tegen om dat altijd te doen? Ik heb niet altijd de tijd of het is niet altijd mijn prioriteit om dat met die persoon samen te doen of heb ik niet de tijd of maak ik niet de tijd om het eerst zelf te doen en daarna. Dat is zo, als er zaken verwacht worden dan moet je daar keuzes in maken denk ik. Maar dat is denk ik een reden waarom dat ik het niet altijd op die manier doe. Ja. Ja, nee, dat was het. Als je naar je collega's kijkt of als je naar je omgeving kijkt, zijn er mensen waarvan je zegt, amai, die doen dat echt altijd fantastisch? Concrete collega's heb ik niet maar mensen van in het verleden, mensen die ik ken, die echt continu, hoe uit ik dat het beste, continu bezig zijn met hetzelfde doen en daardoor de anderen meekrijgen. Ik kan me perfect wel iemand inbeelden. Ja, of de mensen waarvan je zegt, die slaan er precies altijd in om mensen te laten doen wat ze willen.
Ja, inderdaad. Een ex-manager van mij die op die manier zijn mensen leidt, waar ik ook echt vandaag nog steeds wel naar opkijk, naar zijn manier van leiden op zich, naar zijn manier van zijn in het algemeen eigenlijk als persoon. Ja, dat is misschien dat ik meer de reflex moet gaan ontwikkelen van kijk, oké, op welke manier zou die persoon dat gaan doen, of op welke manier zou die persoon dat aanpakken, en daar mijn eigen toets aan geven, mijn eigen toets aan geven. Ja, inderdaad. Ja, right. Dat is een beetje naar het einde van dit verhaal aan het geraken. Ja. Wat neem je mee van deze superkort? Ja, super kort, maar super veel inzicht eigenlijk. Ik neem eigenlijk mee dat de reden waarom dat iets niet lukt als ik het eruit deel, als ik het zo noem, dat ligt wel aan mezelf. Ik denk dat ik vaak gewoon duidelijker moet zijn, duidelijker kan communiceren, duidelijker. Ik ga niet zeggen iedereen bij het handje pakken, dat niet, maar wel duidelijker uitspreken wat ik van iemand verwacht. Of dat niet een collega is, dat is een manager of mij. Ja. Ik heb jouw doelstelling van meer empathisch te zijn een beetje vertaald, of gebracht naar iets van oké, eigenlijk het gaat hem vooral over er niet zoveel van u uitgaan. Je zegt zo, ik ga graag vanuit mijn gevoel, maar toch iets meer naar de feiten. Ja, inderdaad. Dat voelt, ik ga weer zeggen dat voelt, dat voelt gek omdat ik in het verleden altijd wel op die manier gewerkt heb en soms gaat dat goed en soms gaat dat minder. Maar ik ben wel iemand die altijd wel zal blijven zeggen van kijk, oké, mijn gevoel speelt een zeer, zeer grote rol. Maar er is niks mis mee om dat te combineren met iets anders. Wat ga je morgen doen? Ik ga morgen mijn gevoel niet negeren, maar ik ga het koppelen aan het feitelijk communiceren, aan het gedetailleerd communiceren en aan concreet uitspreken wat echt de verwachtingen zijn. Ja. Alright. Dat is de manier waarop we elke sessie wel beginnen. Zeker als je concrete cases tegenkomt, neem je dus mee en jij maar dan stel ik voor dat we nog eens even kijken hoe dat gegaan is en dat we daar direct op gaan doen en dat je van daar iets ziet van, heb ik nu het gevoel dat ik een betere, succesvol. Ja, alright. Succes. Dank u.